Beste vriendinnen, beste vrienden, beste truthseekers, beste waarheidszoekers, beste wakkere leeuwen. Gino terug van Friends for Truth. Vandaag gaan we terug naar Ilona Ware Kracht aan het woord laten. Weer een mooie video vind ik, van een minuut of 13, 14 dat ze gemaakt heeft, gisteren dacht ik. En ik vind de boodschap zodanig goed dat ze naar voren brengt. Zodanig concreet eigenlijk. En het past ook in hetgene dat ik eigenlijk als boodschap wil brengen naar jullie. Dus hier gaan we. Ik ga het scherm delen zoals steeds. Jullie kennen het ondertussen al. En voilà, we gaan ermee starten mensen. En we gaan wel stoppen zoals altijd, waar nodig. Hello, my name is Ilona, and in this video I'd like to get a little bit more philosophical. I'd like to talk more about awareness, people waking up. And Eerst en vooral moet ik wel zeggen, het ligt niet aan mij, ook niet aan mijn nieuwe microfoon dat ik gekocht heb, speciaal om betere weergaves te kunnen hebben, maar ze praat echt zeer stil op dit moment. Dus we gaan er proberen het beste van te maken. Ik hoop dat de opname heel goed is, mensen. in my last video, at least the philosophical one, I talked about the restrictions and that certain areas had more restrictions because people needed to wake up there. What I meant was, I'd just like to clarify that the general population needed more waking up. It doesn't mean that there's not people in there very awake. There are people awake everywhere around the world. Ja, inderdaad, dat is een filmpje of 2, 3 terug van Ilona. Dat ze zegt, oké, maar dat ze eigenlijk zwaar optreden, is het eigenlijk omdat de mensen eigenlijk absoluut niet wakker zijn. En dat ze daar eigenlijk zwaarder moeten duwen, de witte krachten, de goede krachten, om de mensen inderdaad te doen inzien dat ze uit die slavernij moeten stappen en dat ze echt moeten opkomen voor hun rechten. Dat ze moeten op straat komen, dat ze moeten letterlijk tonen dat ze niet akkoord zijn. En daar had ze gesproken over Australië, over Duitsland. Dus heeft daar wat mensen gehad die gereageerd hebben vanuit die streken om te zeggen, ja, maar dat klopt niet. Er zitten hier ook wakkere mensen, er zitten ook verlichte burgers hier en zo verder. Uiteraard, maar ze heeft willen praten in feite in het algemeen. Dus dat probeert ze nu eerst uit te leggen. Het is niet, dat is het eerste gedeelte. World, every area, there are people that understand what is going on. So I'd like to clarify that I don't believe that in Germany there are no awake, people awake. Of course, there are communities, there are people awake, people understanding what's going on, also in Australia. But it's about the general. Ja, dus het is inderdaad waar wat ze zegt, zijn overal wakkere burgers, maar er zijn er in bepaalde streken echt wel veel te weinig. Ook bij ons moet er nog heel wat gebeuren, we gaan verder. Population, are they awake? Because even in the Netherlands, there are a lot of people awake, but there are still a lot of people asleep. We're trying, of course, to raise our vibration and hoping to wake up people that way as well, but ultimately is the choice. Ook in België hebben we nog heel veel werk in mensen, maar goed, de opkomst, de demonstratie zaterdag in Brussel, was daar ook zelf, dus was echt wel bevredigend. Toch zeker 6000 mensen, denk ik. Zeker, ik ben slecht in schatten, misschien wel meer. Maar goed, in elk geval, het was een mooie samenkomst eigenlijk. De hoogste dat we al ooit gehad hebben in Brussel. The person to wake up or not, even if you start raising the vibrations, some people will decide that they won't be able to, on an unconscious level, they're so probably will decide, well, it's not the time yet, or whatever reason they. Dat klopt, die mensen. Dus daarvoor dat we ook moeten compassie hebben en empathie en de mensen eigenlijk misschien minder schapen beginnen te noemen. Want er zijn uiteraard een aantal zielen hier op dit moment aanwezig die wellicht nog niet klaar zijn zelfs om die grote stap naar de Great Awakening te zetten. Het is allemaal te zien op welk niveau dat zal staan. En dat wil niet zeggen dat ze kunnen heel rijk zijn, ze kunnen superrijk zijn, ik weet niet wat, super diploma's hebben hier, maar dat ze eigenlijk hele jonge zielen zijn. En dat ze eigenlijk gewoon niet klaar zijn voor die Great Awakening. Dat ze nog misschien vele honderden of duizenden keer moeten terugkeren in de 3D of in de lagere
niveau van trillingen voordat ze eigenlijk mee kunnen. Maar wij moeten natuurlijk alles proberen te doen, de wakkere leeuwen, om zoveel mogelijk mensen met ons mee te nemen naar de hogere trillingen. If they won't be able to handle the vibrations getting higher and higher, they will leave this plane or go to another plane or dimension. That's the way it is, because like we're moving to another dimension, we're moving to a higher consciousness. So het is daarvoor dat we ons gaan moeten klaarmaken hoor, dat we een aantal mensen gaan moeten achterlaten is niet, dat we gaan moeten afscheid nemen van een aantal mensen die, en dat is niet slecht, ze gaan blijven leven uiteraard, met hun ziel en gaan verder doorgaan, maar ze zijn misschien niet klaar om op dit moment die grote stap te nemen. Ze zijn wellicht ook niet gekomen naar de aarde op dit moment om die stap te doen. En het zou kunnen zijn dat we dus van een aantal mensen gaan moeten afscheid nemen, letterlijk. En dat zal natuurlijk heel zwaar zijn voor ons en heel triestig en zo verder. Maar goed, het zal wellicht, zoals dat Ilona ook uitlegt en heel veel anderen, waar dat ik ook wel achter sta. Alhoewel dat ik super spijtig ga zijn dat ik die moet achterlaten ook. Maar het zou wel een keer kunnen inderdaad zo zijn, mensen. Everything will change in a way, and some people will come along and some people won't. It will be a personal choice, at least a choice from your soul, or if you connect with your soul or not. That is a choice that you make, if you're ready to become aware or not. And you can't really judge on that because everybody makes their own choices. It can be very unconscious, it could be consciously. It's about if a conscience at that time can handle it or not. A lot of people are not capable of. Ja, is onze ziel, zijn wij als mens ook bewust, onbewust er klaar voor om die, want natuurlijk, het klinkt allemaal fantastisch naar de Great Awakening, maar in feite hebben we eerst dus 10, 20, 30, 40 jaar van we gaan naar een maagdelijke, ik had er pas nog het voorbeeld gegeven, zoals dat ik het zie, we zitten nu aan de ene kant en dan een enorme afgrond waar dat we het onderste niet van zien, mensen. En we zitten op een hele lange brug in feite. En we zien in feite nu meer en meer dichter komen die nieuwe wereld. We zien, maar het is nog moeilijk om het te zien in feite, maar we beginnen toch te kijken en we beginnen toch dingen te zien. En we zeggen, verdorie, het ziet er nog maagdelijk uit. We gaan veel werken, we gaan gigantisch veel werken, mensen. Dus de stap zetten naar inderdaad de hogere trillingen, naar de nieuwe wereld, zal ook een stap zijn van hard werken samen hand in hand. Alles herbedenken, alles herwerken eigenlijk. Het zal een enorme opgave zijn en ook bewust gaan ook mensen dan misschien ook dat eigenlijk niet zien zitten. Dat ze eigenlijk wel zich goed voelen in die matrix en eigenlijk er eigenlijk niet uit willen. Handling higher vibrations, so they need a slow process so they can adjust to it. It's like I am adjusting to the higher vibrations. I know this, especially with the energy, that things are coming up. Things I thought I dealt with, I thought I healed, are now just going deeper and deeper and deeper. I'm like, oh, I thought I already been through this, but apparently I still have to heal on a... Wat dat Ilona nu zegt is eigenlijk fantastisch, want ik heb dat persoonlijk ook. Dat er momenten zijn dat ik me plots, wegens geen enkele reden, super triestig voel of compleet eigenlijk een soort depressiviteit tijdelijk dat ik eigenlijk heb. Gelukkig dat ik me daar altijd zeer snel terug kan overzetten. Maar ik denk dat die trillingen zijn, dat ons lichaam moet zich aanpassen aan die hogere trillingen, die ook onze aarde, de Schumann resonance trilt ook al heel veel hoger. We hebben dan inderdaad andere invloeden die gebeuren van bovenaf, van buitenaf, als ik het zo mag uitdrukken. En ons lichaam moet zich daaraan aanpassen. En dan hebben we natuurlijk ook onze trauma's, die moeten opgelost worden. Dus die komen ook terug naar boven allemaal. De onverwerkte natuurlijk. En wie heeft er geen onverwerkte trauma's? We hebben er massa's allemaal. Dus dat moet allemaal naar boven komen. Mensen gaan dat allemaal moeten verwerken. En dat, ons lichaam gaat er soms een keer gigantisch moeilijk mee hebben. Om daarin mee te kunnen in die hogere trillingen. En moet zich ook compleet aanpassen. Dus moeilijke tijden voor ons mensen. Maar goede tijden, boeiende tijden. Natuurlijk de triestige fase eraan zal natuurlijk minder prettig zijn. Maar goed, we moeten erdoor, mensen. A very deep level, and not everyone will be able to handle that. And maybe there are levels I won't be able to handle. I don't know. I just walk this path, and I'll see when I get there how things will work out.
I really try to feel as much as possible. That's really how I get through things now. I've done a lot of understanding in the past, a lot of analyzing. So a lot of things I've figured out rationally, mentally. I figured out where everything's coming from, what's this, where this is coming from. And now I really need to feel. I need to make everything, all these old wounds, part of myself again, part of my energy again. Je ziet dat ze van spreekt, wounds, zegt ze, dus wonden, ik spreek van trauma's. Het is eigenlijk hetzelfde, dus zaken die we ergens verborgen hebben in verborgen hoekjes, omdat we de pijn niet willen voelen, of dat we op dat moment de verwerking niet aankonden, of dat we zelfs onbewust, dat we zelfs niet weten dat we het moeten verwerken. En dat gaat nu allemaal naar boven komen, vandaar dat je plots triestig kan zijn, dat je plots zeer vermoeid kan zijn, dat je zegt, verdorie toch, ik had mijn wekker op dat gezet, maar ik raak er gewoon niet uit, wat is dat hier allemaal? Ja, dat is dat lichaam die zich moet aanpassen en die het heel moeilijk heeft en die daardoor ook meer vermoeid is dan andere momenten. En ik hoor dat van heel veel andere mensen. Ja, de een heeft dan pijn in zijn hoofd constant of heeft andere dingen. Of, ja. Iedereen verwerkt dat op zijn manier natuurlijk. It has to do with awareness. I also saw someone mentioned in my last video that why aren't people that smart? Why are they too stupid to wake up? Well, that's not really the issue. It's not an issue about intellect. It has to do with if someone is connected to their intuition, to their soul. I know people with university. Nee, dus mensen die wakker worden of die plots inderdaad een wakker leeuw worden. En ik was een gigantische slaper. Ik kom uit de kabaalwereld, als ik het zo mag zeggen. Een enorme slaper tot maart 2020. Dan een bliksemschicht, een weerlicht op mijn kop. En dan plots gigantisch wakker geworden. Ja, gigantisch snel. En nog altijd verder. Hè. Maar dus het feit dat plots toeslaat, is in feite niet te maken met een intelligentiecoëfficiënt of met je super diploma's dat je hebt. Zeker niet. Integendeel, het is nog erger hoe meer diploma's dat je hebt, hoe erger dat je in het systeem vastzit natuurlijk, hoe erger dat je gehypnotiseerd geweest bent al die jaren. Hè. En hoe moeilijker dat je het natuurlijk hebt om je daaruit te kunnen zetten. Degrees, very smart people, intellectually very strong people, got their mindset, but they have no connections to their heart, they have no connections to their feelings, so in a way, they just follow the government, they just follow the rules. They don't see anything wrong. And I know people who have no education whatsoever, at least not a higher education, and they fully understand what's going on. Really, it hasn't... Ik heb te zien, dat is dus perfect uit wat ik daarvoor, juist voor die uitleg van haar vertelde. Dus het is inderdaad zo, mensen, het heeft absoluut niks met diploma's, met opleidingen, met gelijk wat. Het heeft volgens mij te maken of je een oudere ziel bent, dat je rapper iets oppakt, dat je inderdaad verbonden bent met je intuïtie op een bepaald moment. Dat plots toeslaat, dat je er inderdaad je openstelt. Het heeft allemaal met zulke zaken te maken, en zeker niet met hogere intelligentie of whatever dat je ook maar kunt uitvinden. It's nothing to do with education or your intellect. It has to do whether you have a connection with your heart and with your intuition, because then you will sense things are wrong and then you will start researching. So that's important to understand. So the awareness, and this is what I find interesting, because I really thought about, someone sent me a mail about Australia, that she has a connection with someone there who's very awake. Dat is interessant, een dame uit Australië had haar een mail gestuurd als reactie op een van haar video's van Ilona. En komt erop neer in feite dat daar het standpunt daar was in feite, is het niet omdat wij al zodanig in feite week zijn, of dus zodanig allemaal wakker leven hier in Australië, dat ze ons juist willen zodanig attackeren om ons terug het stilzwijgen op te leggen. En dat is interessant wat Ilona daar uithaalt, in feite ook met haar kaarten. And they were like, and she was kind of wondering, and I thought it was a very interesting question. Is it maybe the case that they had so much restrictions because they are so awake there in Australia? So she, of course, people are very awake. And I felt about that and I was like, no, that's not the case. I don't think so. If the vibration in Australia is very high, the restrictions wouldn't go anywhere. It has to do with your vibration. That's why it's so important to raise your vibration.
Because if you raise your vibration, that will have an effect on the world around you. It's a reflection. Ja, dat is ook zeer mooi wat dat Ilona zegt. Het is, iedereen moet individueel proberen ook mee te gaan en de trilling te verhogen, anders de wereld gaan zien. En je persoonlijke vibratie natuurlijk, je persoonlijke trilling gaat ook meetrillen, gaat in feite de resonantie van de totaliteit beïnvloeden. Dus en daardoor gaan we allemaal eigenlijk gezamenlijk ook elkaar beïnvloeden in positieve zin. Qua trilling. En zo kunnen we meer mensen, of zoveel mogelijk mensen meenemen in de Great Awakening. So I thought about that, so I mentioned that, and that it has to do with, people can be very awake there, but it's about the... Through my online store alone, we've sold over $500,000 worth of spices. That's so crazy. Population just in general. And not every area in Australia is affected. It's not every area is that restricted. There are restricted areas, but there also are other areas are more free. At least people were sending me mails from other areas. So it's really about a certain area where there are a lot of people asleep. But I thought about that and I felt about that there was maybe more to it. So I'd like to explain how I view it after feeling more into it, because that's what I do. I'm highly sensitive, so I really feel my way through information and feel how I feel about things, to make it complicated. So in case of Australia, it was very interesting. What is that about? And it reminded me of something in myself. If I start working on things, if I start healing certain things, first it usually gets worse. So maybe as an example, I used to be a pleaser, so most of my friends... Ze heeft eigenlijk nu een voorbeeld over zichzelf. Zegt ze, ja, ik was een pleaser. Je weet wat dat is. Dat is iemand die altijd wil iemand anders pleziertjes doen. Iedereen plezier doen aan iedereen. Maar ze zichzelf volledig wegstemmen uit de dinges. En dan legt ze uit dat ze dus verandert. En dan hoor je zelf eens wel wat er daar gebeurd is. Friendships. I was just pleasing. I was always walking behind everyone, like, oh, I'll take care of that. I'll do this. And what I felt or what's important to me was just the last on my list. So I started changing that. I was like, I need to put myself first, not in a selfish way, but we need to take care of myself, because I wasn't taking care of myself, and all my energy I put in other people and not in myself. So it's important to take good care of yourself. So I started changing that. But of course, you need to heal things first. Ze heeft dat dus inderdaad gewijzigd en ze heeft in feite gezegd, oké, we moeten toch inderdaad eerst zorgen voor onszelf. Dus niet in een egoïstische wijze, maar gewoon inderdaad zorgen dat je eerst jezelf zet. En dat je dan naderhand, ook vanuit dat geluk dat je zelf bij je creëert, dat je dan ook andere mensen ook kunt helpen, gelukkig maken, empathisch zijn, compassieus enzovoort. Dus... So your energy is still healing. It's not at that place right away that you're taking good care of yourself. It's a process. You experience things, and so not like testing, but really things are changing. But the people that of course, the friendships I had at that time, they unconsciously started to notice that. So they started claiming more. So when I started... Dus wat gebeurde er in feite doordat ze dan inderdaad meer zichzelf voorop stelt? Ja, voelen de ander dan natuurlijk bewust of onbewust vooral ook. En natuurlijk, wat hebben ze dan beginnen doen? Eigenlijk nog meer eisen van haar. Eigenlijk proberen haar nog meer dingen te laten doen in feite. Of claims, eisen stellen in feite. En nu... Changing and more, putting down boundaries. They started pulling more because they unconsciously felt that they were losing their grip on me. Because it is, you attract people. I was a pleaser, so I was attracting people who would enjoy that energy, who were like, great, I don't have to do that, and I can have her do things for me. So if you start changing that, they feel that on an unconscious level that you're pulling away. So they started, work me more. They started calling me more. They started like, oh, can you do this? They started trying to guilt trip me more. They started to work on the guilt. They're trying to pull me back into that. Ja, dat is juist. Iedereen komt dat tegen. Ik kom dat ook tegen. Mensen die willen blijven in die matrix houden. En dat ze dus voelen van, oei,
die slept hier weg en dan proberen ze nog van alles om je toch maar in die matrix vast te zetten eigenlijk. Omdat zij daar eigenlijk in vastzitten en er blijkbaar op een of andere manier niet uit willen of niet uit kunnen. En dan zouden ze liever hebben natuurlijk dat de rest daar ook in blijft. Balance that we had. So it really took my strength and my healing, and really, I need to put this boundary down. So it was tough, but eventually I get to the place that I'm now taking care of myself. And of course, those people kind of left my life because I wasn't attracting them anymore. So in case of Australia or other parts of the world, I believe that it's actually now a sign that the Australians are waking up. And that's why the restrictions are getting tougher. Not because they're already awake and they need to be repressed, but because they are waking up and the black hat influencer is feeling that their power is slipping. So they start enforcing more. So I think it's actually a good sign. I know this sounds awful, but it means more people in Australia are waking up. So the energy is changing. And they're feeling that, the elites are feeling that. They're feeling out, they're losing ground. Cred. Bedrijfsleningen tot €100.000. Aanvragen is vrijblijvend en duur. That's why I believe now that they are really imposing these tough restrictions. So I just wanted to... Dus eigenlijk waarom dat ik het ook gebruik, dat ding van Ilona, dus die video... Dat ze hier dus eigenlijk het aspect van witte krachten onder controle of in controle of de zwarte krachten in controle. Dat ze hier dus zeggen in feite dat het is dat ze dus die restricties in Australië meer en meer op zich krijgen. Omdat eigenlijk de zwarte krachten, de slechte krachten eigenlijk voelen dat de mensen wakker worden. En dus met alle kracht dat ze nog hebben, alhoewel dat veel lager is dan vroeger, toch proberen de mensen in die matrix te houden. Mention that. I believe this is maybe Australia. I'm not sure if it's in other countries as well, because there are a lot of countries who are used to just following the rules. They have people who are fully in control of everything. And in that case, of course, the spirit of most people are very down and really are very compliant. That's something else. But I was just looking at Australia and what she mentioned, the person that was reacting to my video, and I was just feeling like, they are waking up. That's why things are changing, because the energy is changing. It will take some time. It's actually what's happening all around the world. We are all waking up. That's why the restrictions are getting stronger, because they feel that their power is really fading away. It's like they're losing it. They're losing the grip. Ja, dat is nu de visie van dus inderdaad de black hats, de zwarte krachten eigenlijk, die dus daardoor nu voelen de wake-up call wordt gevolgd, nu meer en meer door de mensen. Dus gaan ze de restricties gaan opvoeren. Dat is een zeer goede visie van Ilona en ook van een aantal andere mensen. Je hebt dan andere visies die zeggen, nee, het zijn de witte krachten, de alliantie, die eigenlijk de restricties opvoeren in bepaalde streken waar dat de mensen eigenlijk moeten wakker worden. Of meer moeten wakker worden. Het zijn twee visies. Ik ga geen uitspraak doen welke visie dat er nu juist of niet juist is, want hoe zouden wij dat weten? We hebben meestal maar 100 stukjes van een puzzel van 1000 stukken. Dus met dat klein beetje informatie moeten we proberen op een of andere manier een visie te maken of een idee te krijgen van wat er uiteraard aan de hand is. Dus het blijft sowieso complex en zeer moeilijk mensen om een juist beeld te krijgen, wij als gewone mensen. Grip on our energy, and that's why they're pulling out all the stops. So you can even look at it bigger than that. I'd like to just show some cards on that, if that's the case or not. But that's how it feels to me right now. That they really are losing their grip. The elite, the black hats are losing their grip. And they're really trying to get people back to the vibration we were before. But they're losing the flow. They already lost line one, but they still want to continue their fight. This is the 10 of Pentacles, that's the card above. This is the central card, that's the white hat card. King of Wands, this is in the past, 5 of Pentacles. Card underneath is the 10 of Wands, and this is for the future. This is the Wheel of Fortune. So to me, this
this is like to me a confirmation that that's actually what's going on. That's why people, if you see the restrictions, see what's going on in the world, see it in a way, it may sound very strange as a good thing, because this means that they are losing their power. Like the white hats are in control, the light has won. This is really about... Dat is ook interessant, dat is natuurlijk ook een andere visie, dat is een tussenvisie tussen het ene en het andere, dat dus de whiteheads, de goede krachten, de witte krachten eigenlijk in de wereld, dat die wel degelijk in controle zijn, maar dat ze toch eigenlijk de zwarte krachten, om al de ratten letterlijk allemaal naar boven te krijgen, tot de laatste die zij nog verscholen houdt ergens in een hoekje, dat die ook denkt dat ze gewonnen hebben en dat ze, dus ze laten ze toch nog altijd hun slechte daden toe eigenlijk, zodanig dat ze zich eigenlijk comfortabel voelen en toch tot de laatste naar boven komen en dat ze dan allemaal kunnen ophalen naderhand. Dus dat is dan een derde tussenvisie, zou je kunnen zeggen, tussen het ene en het andere. In a way waking up, but we are waking up. So there are more things going on. The white hats are trying to wake up, we are waking up, and the black hats are responding by trying to restrict us, trying to put us back into the place that we came from, but it's not going to work. It's already failed. So this is in a way just... Dus Ilona, maar ook andere kaartlegsters en ook andere mensen blijven erbij dat eigenlijk het licht al gewonnen heeft. Dus dat eigenlijk het licht in het donker is eigenlijk dat nu gebeurt. Reeds gewonnen heeft, maar dat er natuurlijk nog, ja, dat al spiritueel gewonnen is, maar dat dat natuurlijk zijn effect verder moet krijgen in in de fysische omgeving op onze aarde. En dat kan iets langer duren dan dat we zouden willen. I don't want to say movie because there are a lot of people in awful situations, so I'm not going to mention that because really my heart goes out to everyone who is in awful positions, restrictions, and but this is a sign that we've pretty much already won. They're losing, that's why they're pulling out all the stops. That's what they're doing. But we're really, this influence is to stabilize. We're going to a new future, a new world, a completely new place. It's really, to be honest, I hope it's tomorrow, but... Zoals dat ik zeg, we zitten boven een gigantische afgrond op dit moment. Dus we zien zelfs het onderste er niet van. We laten de oude wereld achter ons, toch de wakkere leeuwen bedoel ik. En hopelijk gaan we zoveel mogelijk andere mensen meekrijgen met ons over die brug naar die nieuwe wereld. En daar ziet zij in feite hier klaar en duidelijk die nieuwe wereld, die mooie wereld die dus naar ons komt. Maar niet alleen Ilona, maar heel veel anderen. We zien dat dus ook in de wereld. Dus ja, we zijn op weg mensen en een aantal zien dat relatief snel gebeuren. Ook die gewoon geen kaart leggen, maar die gewoon fysische analyse doen of analyse van bepaalde zaken die ze eigenlijk zien, zowel militair of niet militair. Dus ja, laten we maar hopen dat het snel komt. Again, like I said, you can put a time to this because this is spiritually, this is way bigger than just this world. This is about spiritual war. This is about the war of our souls. The future is things are going to move, and I believe in a very positive way. The Wheel of Fortune usually means Ze ziet de toekomst zeer positief in. So things are going to change for the good. Like I said, the influence is to connect us to go to the new world, to the new dimension, to a higher frequency. That's where we're going, and we will go there. So I'd just like to end this video there. Dankjewel Ilona, dat was inderdaad een zeer mooie boodschap, een zeer mooie video. Het is daarvoor dat ik hem terug gebruikt heb. Een shout-out naar jou Ilona. Prachtig mensen. Ik vind het ook aan de ene kant een realistische boodschap, maar aan de andere kant ook een mooie boodschap, een positieve boodschap. Er zitten heel veel positieve elementen in. Dat zijn ook positieve elementen die op veel andere manieren ook bevestigd worden door andere analisten en andere kaartlegsters of kaartleggers of channelers. Dus voilà, ik hoop dat je er terug iets aan had mensen. Ik ga vandaag nog proberen een paar filmpjes te maken. Ik heb gezegd gisteren ook al dat ik in mijn filmpjes maken ben nu.
ga ervan profiteren, want dan zijn er toch een paar dagen dat ik helemaal niets kan doen. Dus dank u wel. Vergeet niet altijd de like te zetten, mensen. Jullie te abonneren. Dus subscription doen. Notificatie, balken aanduiden. Zodat je altijd maar ingelicht wordt door de diverse structuren. We zitten inderdaad, zoals je weet, met onze filmpjes op YouTube. We zitten op Rumble en we zitten in feite op BitChute. Dus al de filmpjes worden daar gezet, behalve voor YouTube moet ik bepaalde filmpjes, kan ik niet plaatsen op YouTube. Als ik bepaalde zaken met hele diepgaande gesprekken, waar dat er eigenlijk inderdaad geen enkele voorzichtigheid aan de dat is werkelijk de realiteit keihard gezegd wordt, die kan ik dan soms niet plaatsen op YouTube. Alhoewel, kijk er niet altijd achter, maar goed, dat je dat dan weet, mensen. Rumble, BitChute, daar vind je alles. Op YouTube vind je bijna alles. Maar goed, ja. Bedankt dat je terug geluisterd hebt naar dit filmpje, mensen. En tot het volgende filmpje. Dag!